Op welke dag viel nou Dutch Valley dit jaar? 9 augustus. Ja, wat moet ik zeggen? Mijn verjaardag. Gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, dan de onbeleefde vraag voor al die kijkers thuis. Hoe oud of jong ben je geworden? Ik mocht 34 kaarsjes uitblazen, dus dan zal het wel 34 zijn. Had jij echt kaarsjes op jouw taart zitten? Nee, we hadden gewoon een lekkere, simpele taart. En, nee, we hebben het gisteren gevierd, omdat ik vandaag natuurlijk moest werken. En ja, een leuk klein besloten feestje gehad tot in de kleine uurtjes. En ja, vandaag feesten we vrolijk verder hier op Dutch Valley. Ja. Je houdt er toch ook wel rekening mee dat je moet werken. En ze hebben goed gesmaakt, maar we hebben het rustig aan gedaan. Dus het was laat, maar het was gezellig. Ja. De zomer is bijna voorbij. Dat wil zeggen, ja, we zitten in augustus. Hoe blikken we terug? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, een wat rustigere zomer als anders. Je merkt toch dat heel veel evenementen terugreiken naar wat minder budget. En andere invulling gaan geven aan de evenementen. En dat vind je dan weer terug. Er is natuurlijk weer een compleet nieuwe generatie. Die toch ook in een andere prijsklasse zitten. En ja, die komen dan ook weer volop aan bod. En dat is denk ik alleen maar goed. Alleen ja, als ik dan puur naar mezelf kijk, rustiger als andere jaren. Maar ja, laten we maar niet klagen. Ik bedoel, het gaat nog steeds hartstikke goed. En ik geniet nog met volle teugen. En ja, alles wat op je pad komt, dat pikken we weer mee. En dat vind ik leuk om te doen. Ik ben het jaar begonnen echt volledig gefocust op mijn concert. En een prachtig nieuw album uitgebracht. En ja, ik heb gezegd van pas na het concert gaan we kijken wat we weer verder gaan doen. En ik merk toch dat de nieuwe single leeft bij de mensen. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. Want je kunt zelf een keuze maken voor een liedje. Maar je merkt toch na een paar weken pas van ja, hebben we de juiste keuze gemaakt, ja of nee? En op dit moment ja, krijgen we volop de reacties. Je merkt dat de plaat ontzettend veel wordt aangevraagd bij de radiostations. Tijdens optredens gaan de mensen vragen om het liedje. En ja, dat is voor mij alleen maar een goed teken. En dat is dan weer een kroon op je werk. En voor de rest ja, heb ik lekker een beetje genoten van het mooie weer dit jaar. Dat gebeurt niet zo vaak.